नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो नारायणाय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती गोपाल कृष्ण गोस्वामी नामिने। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामिनी इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानजानशलाकये चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वं रूप गदामायं ददाति स्वपदान्तिकम्। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामिनी इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी। वंशकल्पतरुभ्य च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितनाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरत्वसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपति गोपीसा गोपीकांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरंगी राधे विंद्रावनेश्वरी वृषभानुसुती देवी वर्णनामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्री व्यास आदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सदेव देवो भगवान् प्रतीक्षतां कलिवरं विदितमहिनोम्यहम्। प्रसन्नः सारुणलोचनलसन् मुखं भुजं ध्यान पतश्चतुर्भुजं मुखं भुजं ध्यान पतश्चतुर्भुजम्। त्रिभुवनकमलतमालवर्णं रविकरगौरवराम्बरं दधा विपरलककुलाविताननाभजं विजय सखिरतियस्तुलमे अन्वद्या। यं ब्रह्मा वरुरेन्द्र रुद्रमरुत अस्तुन्वन्ति दिव्य अस्तवैर्वेदै साङ्गपदकर्म उपनिषदैर्गायन्ति यं शामगा ध्यानावस्थितद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तं न विदुसुरासुरगणादेवाय तस्मै नमः। गणादेवाय तस्मै नमः। गणादेवाय तस्मै नमः। Bukan Radha Madhu Singh. Dia sampai Jawaram, dat wordt nog opgelost, zullen we een ventilator moeten hebben.
En we gaan Radha Madhav zingen. Jai Radha Madhava Kunja Bihari, Jai Radha Madhava Kunja Bihari, Gopi Jana Vallabha Girivardhari, Gopi Jana Vallabha Girivardhari, Jasodanandana Vraja Jana Ranjana, Jasodanandana Vraja Jana Ranjana, Jamuna Tira Vanachari, Jamuna Tira Vanachari, Jai Radha Madhava Kunja Bihari, Jai Radha Madhava Kunja Bihari, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Leuk dat jullie er zijn. Nogmaals van harte welkom voor het eerste lezing in dit jaar. En zoals u ziet is niet alles nog helemaal af, maar we zijn heel druk bezig mee. En het is niet naar de verwachting zoals we verwacht hadden dat het af zou zijn, maar we zijn heel druk bezig. En we zijn al begonnen. We zullen zo doorgaan elke week en langzamerhand komt alles goed. Oké, dan gaan we met de lezing beginnen. De lezing gaat vandaag over Bhagavad Gita, hoofdstuk 9, vers 1. Dit hoofdstuk gaat over de koning der kennis, Rajvidya. Over de meest vertrouwelijke kennis. Wat zegt Krishna in dit slook? Sri Bhagavan Ovacha Idam tu te guhyatamam Pravakshyami nasuye Jnanam Vijnana Sahitam Yat Jnantva Mokshaya Subhat. Vertaling. Dat de hoogste persoonlijkheid God zei: mijn beste Arjun, omdat je nimmer afgunstig op me bent, zal ik je deze meest geheime wijsheid meedelen. En als je haar kent, zul je verlost zijn van de ellende van het stoffelijke bestaan. Betekenis door A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Naarmate een toegewijde meer en meer over de Hoogste Heer hoort, raakt hij verlicht. Deze methode van horen wordt aangeraden in Srimad Bhagavatam. De boodschap van de Allerhoogste Persoonlijkheid God
En hebben vele vermogens. En deze vermogens kunnen gerealiseerd worden wanneer onderwerpen die verband houden met de Allerhoogste Heer. En dit kan echter niet worden bereikt door om te gaan met een theoretiserende filosofen of academische geleerden. En waarom is dat zo? Dit omdat het een gerealiseerde kennis is. Toegewijden houden zich voortdurend bezig met de dienst van de Allerhoogste Heer, Bhagwan. De Heer begrijpt de mentaliteit en oprecht van een individueel levende wezen dat bezig is met Krishna bewustzijn. En hij geeft het intelligentie om in dit gezelschap van toegewijden de wetenschap van Krishna te begrijpen. Gesprekken over Krishna hebben grote kracht. En wanneer een fortuinlijk persoon zulke gezelschap heeft en kennis in zich probeert op te nemen, zal hij zeker spiritueel vooruitgang gaan boeken. Om Arjun aan te moedigen zich meer en meer te verheffen in deze krachtige dienst aan hem, beschrijft Heer Krishna in dit 9e hoofdstuk onderwerpen die vertrouwelijker zijn dan alle andere onderwerpen die hij eerder heeft onthuld. De spirituele kennis die in het 2e en 3e hoofdstuk van Bhagavad Gita beschreven wordt vertrouwelijk genoemd. De onderwerpen die in de 7e en 8e hoofdstuk werden besproken, hebben in het bijzonder betrekking op devotionele dienst. En omdat ze tot verlichting leiden in het Krishna bewustzijn, worden ze als nog vertrouwelijker beschouwd. Maar de onderwerpen die in het 9e hoofdstuk besproken worden, gaan over onvermengde, zuivere devotie. Daarom wordt dit hoofdstuk de meest vertrouwelijke kennis genoemd. Wie gegrond is in de meest vertrouwelijke kennis over Krishna, is van nature transcendentaal. Daarom ervaart hij geen materiële ellende. Ook al bevindt hij zich in de materiële wereld, zoals wij. In de Bhakti Rasamrita Sindhu wordt gezegd dat wie zich in de geconditioneerde toestand van de materiële bestaan bevindt, maar met het oprecht verlangen om de Allerhoogste Heer met liefde te dienen, toch als bevrijd moet worden gezien. De eerste tekst van het 9e hoofdstuk heeft een specifieke kennis of betekenis. De woorden idam jnanam, deze kennis, verwijzen naar zuivere devotionele dienst, die uit 9 verschillende activiteiten bestaan. En de 9 activiteiten zijn horen, chanten, zich herinneren, dienen, vereren, bidden, gehoorzamen en uiteindelijk volledig overgaven. Door deze 9 onderdelen van devotionele dienst te beoefenen, wordt iemand verheven tot het spiritueel bewustzijn in Krishna bewustzijn. Dus. Wanneer iemand hart op die manier vrij wordt geraakt van materiële onzuiverheden, kan hij de wetenschap van Krishna begrijpen. Het besef dat het levende wezen niet materieel is op zichzelf niet genoeg. Het mag dan het begin van spirituele bewustwording zijn, maar men moet het verschil inzien tussen de activiteiten van het lichaam en de spirituele activiteiten van iemand die begrijpt dat hij het lichaam niet is. Dus Krishna zei, beste Arjuna, omdat je nooit afgunstig op me bent, zal ik je dit inzicht geven en je deze meest vertrouwelijke kennis uitleggen. Door dit begrip zul je worden bevrijd van alle ellende van de materiële bestaan. En dit geldt voor iedereen, voor ons ook. Dus, dit hoofdstuk wordt ook genoemd de koning van de kennis, de geheimste van alle geheimen. Aan wie geeft Bhagwan de geheimen van alle geheimen? Aan zijn bhakt, aan zijn vriend. En dat gaf hij aan Arjuna. We zijn heel fortuinlijk dat wij deel mogen nemen in deze kennis. De vertrouwelijkste kennis dat Bhagwan ons geeft. Hoofdstuk 9 Bhagavad Gita. De belangrijkste filosofen, de schrijvers van India, zijn Gautam Muni, Kanat Muni, Kapil Dev, Sandeli Muni, Vaishnava Muni en tenslotte Vyasdev, de auteur van de Vedas, de Vedanta Sutra en de Bhagavatam. Wij hebben 4 Vedas, 18 Puranas, 108 Upanishads. De totale Shastras, schrik niet, hebben 1,5 miljoen slokas.
Maar alleen al met de Bhagavad Gita, met 700 slokas, kan men de hoogste doel al bereiken. Dus er bestaat geen gebrek aan kennis op het gebied van filosofie of transcendentale kennis met 1,5 miljoen slokas. De Heer zegt hier dat dit 9e hoofdstuk van Bhagavad Gita de koning is van alle kennis en de essentie van alle kennis die verkregen kan worden door studie van de Veda's en de verschillende sastras. En waarom is dit zo? Omdat dit kennis betrekking heeft op het begrijpen van het verschil tussen het ziel en het lichaam. En wat is de koning van alle vertrouwelijke kennis? Toegewijde dienst. En waarom is dit de koning der alle kennis? Omdat in het gewone onderwijs houden mensen zich bezig met vele studierichtingen. Zoals politiek, wetenschap, sociologie, natuurkunde, scheikunde, economie, sterrenkunde, geneeskunde, techniek en noem maar op. Heel veel. Maar er zijn geen scholen die de kennis geven over het ziel, over het atma. Over de hele wereld zijn er vele grote universiteiten. Maar jammer genoeg is er geen één universiteit waar de wetenschap van de ziel wordt onderwezen. En toch is de ziel het belangrijkste deel van het lichaam. Zonder aanwezigheid van de ziel is het lichaam waardeloos. De ziel geeft het lichaam de bewustzijn. Zonder de ziel is het lichaam levensloos en is dus dood. Als de ziel de lichaam verlaat, dan is het lichaam niks meer. Kan hem weggooien. Maar ondanks dat leggen mensen veel nadruk op het lichamelijke levensbehoefte, op het lichaam. En geven ze niets om de onmisbare ziel. Dit omdat het aan hen dit ook praktisch zo wordt geleerd. Dus men weet het niet beter. Een voorbeeld hiervan. Een keertje zei een bhakt in Amerika tegen Srila Prabhupada. En hij zei, Prabhupada, waarom zegt u in elke lezing van u dat wij de ziel zijn? Nu hebt u al zoveel keren herhaald, dan weten wij toch dat wij de ziel zijn. En de antwoord dat Prabhupada hierop gaf, hij zei nee. Hij zei nee, ik moet het blijven herhalen. Totdat ik het zie dat er een beweging in komt. Totdat ik zie dat men het doorheeft. En wat ermee doet natuurlijk. Anders moet ik het blijven herhalen. Prabhupada zei, stel je voor. Je ziet dat iemand in een huis zit en rondom het huis staat in brand. Dan zal je hem zeggen dat je huis in brand staat. Toch? Maar even later zie je hem nog steeds zitten. Dan zal je het nog een keer zeggen dat je huis staat in brand. En zo moet je doorgaan totdat je ziet dat hij een actie onderneemt. Bijvoorbeeld, hij loopt weg. Zo zeg ik het ook vaker, dat jullie de ziel zijn. Totdat jullie opstaan en iets mee doen. Anders moet ik het blijven zeggen. Soms denken mensen dat de ziel van het lichaam verschilt. En dat als het lichaam aan zijn eind komt, de ziel dan in een leegte verblijft en onpersoonlijk wordt. Maar dit visie is onjuist. Hoe kan de ziel, die zo actief is in het lichaam, hij doet alles, hij regeert in het lichaam, inactief kan worden na haar bevrijding uit het lichaam? Ze is actief geweest en ze is eeuwig. Dus ze zal ook altijd actief en eeuwig blijven. Je bhakti bestaat uit je guru, je mahamantra en je mala. Deze drie moet je nooit verwaarlozen. Dus je bhakti, je mahamantra en je guru. Als iemand nog geen guru heeft en is aangesloten bij ISKCON, Hare Rama Hare Krishna, dan is zijn guru A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, de founder Acharya van ISKCON. Prabhupada heeft materieel gezien dit wereld verlaten. Hij is er niet meer. Maar spiritueel is hij altijd aanwezig en praat met behulp van zijn boeken. Dus als je zijn boeken leest, en dan krijg je hulp van Prabhupada. De mala kan je al hier krijgen, in de tempel. En je mahamantra, de mahamantra is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
Dat is de Mahamantra, is heel belangrijk. En waarom is deze de Mahamantra? Chaitanya Mahaprabhu zei, Harer Nama, Harer Nama, Harer Nama Kevalam, Kalo Nasti, Eva Nasti, Eva Etigata. Radha Shyam Sundar ki Jai, Jagannath Baldev Subhadra Mata ki Jai, Panch Tattva ki Jai, Prabhupada ki Jai, Gau Pramanande. Betekent, in de huidige tijdperk, Kaljug, kan je alleen door op Harinaam te mediteren het hoogste doel bereiken. En dan zal je zeker groeien in bhakti en dan zal je ook de nectar ervan proeven. Maar je moet wel geduld hebben. Dit kan niet zomaar de volgende dag al gebeuren. Mensen zeggen, ja, ik mediteer 12 uur per dag, ik heb een week gedaan, ik merk niks. Het gaat niet zo snel. Ik zal een voorbeeld geven. Als je een mangopit plant, dan moet je ook tijd en geduld hebben voordat het vrucht draagt. En voordat je de zoete mango kan proeven. Het kan enkele jaren duren. Je moet eerst de pit in de grond stoppen. Dan dagelijks bevochtigen. Dan duurt het een lange tijd voordat het een boom wordt. En dan krijgt hij bloemen en dan krijgt hij groene vruchten. Dan wordt dit groene vrucht half rijp en dan wordt hij helemaal rijp. Dan wordt het door een vogel geprikt. Dan valt het op de grond. Je raapt het op en gaat het schillen. En dan komt het belangrijkste. Dan ga je eerst het aan Krishna Bhagwan offeren. Dan ga je het proeven. En dan pas is je werk beloond. Maar daar heb je zoveel geduld opgebracht. En zo is het met bhakti ook. Je moet altijd mee bezig zijn en veel geduld hebben. En dan komt er een dag dat je de nectar zal proeven. In de Vedanta Sutra staat Prakya Sasya Karmani Abhiashat. Dat toegewijde dienst is zo krachtig dat men ongetwijfeld verlicht wordt door eenvoudigweg het proces van toegewijde dienst te beoefenen. Iemand raakt pas in toegewijde dienst betrokken als al zijn karmische reacties verbrand zijn. Staat in Bhagavad Gita hoofdstuk 2 vers 2, of hoofdstuk 9 vers 2, daar staat het, de betekenis. De zonden is volledig zijn beëindigd. Met andere woorden, zij die werkelijk toegewijde dienst aan de Allerhoogste Heer verrichten, zijn al bevrijd van al zijn karmische reacties. En als iemand niet alleen bezig is met horen, maar bovendien ook de boodschap van toegewijde dienst probeert te verspreiden, of als hij de missie van het Krishna-bewustzijn een handje helpt, dan voelt hij geleidelijk aan dat hij spiritueel vooruitgang maakt. Dat kan je aan de Mataji's hier vragen, die aan Prabhu's die hier een beetje helpen. Deze vooruitgang in iemands spirituele leven is niet afhankelijk van welke vorm van onderwijs hij of zij heeft gevolgd. De methode zelf is zo zuiver en zo zuiver dat iemand zuiver wordt door eenvoudigweg dit toe te passen. De uitspraak wordt in Padma Puran bevestigd. Daarin staat Aprarbadha palam Phalam palam Utam bija phalo mukham Karma evai pralayeta Vishnu bhakti ratatmanam. Er wordt gezegd dat toegewijde dienst zo'n volmaakte bezigheid is dat de resultaten ervan direct waarneembaar zijn. En men een transcendentaal geluk ervaart. Maar dit gebeurt niet zomaar. Je moet eerst echt serieus bezig zijn met toegewijde dienst. Dit moet de grootste deel van je leven worden. Ik kan niet zeggen 2 minuten serieus bezig en dan is het af. Nee, het meeste deel van je leven moet dit worden. Hierna moet je de meeste tijd aan besteden. En dan zal je de vruchten ervan plukken. Je ziet die ook die mensen van ISKCON op straat lopen, etc. Harinaam doen. Dat zie je altijd met een japamala bij zich. En daarin mediteren ze. Alle seconden benutten ze met Harinaam. En dan maken ze vooruitgang. Een praktisch voorbeeld hiervan is het vorige leven van Narad Muni. Narad Muni was in zijn vorige leven een zoon van een werkster, van een wasvrouw. Hij was niet in de gelegenheid om naar school te gaan en was evenmin geboren in een rijke familie. Maar omdat zijn moeder
de zuivere toegewijde diende, raakte Narad Muni daardoor ook betrokken. En soms, als zijn moeder er niet was, diende hij zelf de toegewijde. Narad Muni zei, hij vertelde dit aan in Srimad Bhagavatam 1.5.25 over zijn vorige leven aan zijn discipel. En wie was zijn discipel? Sri Vedvyasa. Hij zei dat hij direct contact had met de zuivere toegewijden. Doordat hij als jongen bezig was hen te dienen tijdens hun verblijf bij hem thuis. De toegewijden vertrekken hele jaar door, van de ene dorp naar het andere dorp. En als ze bij Narad Muni in het dorp kwamen, mochten ze bij Narad Muni in hun hut logeren. Dat is een kleine hutje, een klein huisje. De toegewijden maakten zelf hun eten klaar. Narad Muni, zijn moeder, hielp deze toegewijden door afwassen van hun kleding, borden en waar het nodig was. En als Narad Muni, zijn moeder, er niet aanwezig was, hielp Narad Muni hun met het afwassen van de borden. Soms lieten deze toegewijden overblijfselen op het van het voedsel op hun borden achter. En Narad Muni, die hielp hun de borden te wassen, wilde van deze restanten proeven. Omdat het zo lekker uitzag. Het was rijst, daal, pakora, groenten en soms kheer. Dat is zoete rijst. Narad Muni wilde dit proeven en vroeg de toegewijden om hun toestemming. En toen ze hem dit gaven, at Narad Muni van deze overblijfselen. En als gevolg daarvan werd hij bevrijd van alle karmische reacties op zijn zonden. Hij ging door met het eten van deze overblijfselen en werd geleidelijk aan net zo zuiver van binnen als de toegewijden. Deze restanten waren geen gewone prasadam, maar was Mahaprasadam geworden, omdat dit geproefd was door zuivere toegewijden. Door Mahabhagavats bijvoorbeeld, zoals bijvoorbeeld Swami Prabhupada. Hier is een duidelijk voorbeeld van hoe belangrijk het is wat je eet. Men zegt wel eens, wat je eet, zo zal je ook zijn. De grote toegewijden beleefden veel plezier aan en hadden veel smaak voor het ondoorbroken toegewijde dienst aan de Heer door elkaar te luisteren en te zingen. Narad Muni mocht ook meedoen en ontwikkelde met hen ook geleidelijk dezelfde smaak. Narad Muni vertelde verder, door zijn omgang met de toegewijden kreeg hij de smaak over het horen en het zingen van de namen van de Heer te pakken. Hij ontwikkelde zo een grote verlangen naar toegewijde dienst. Daarom wordt er in de Vedanta Sutra gezegd, Prakshasya karmani abhyasat, dat wanneer iemand eenvoudig toegewijde dienst verricht, zal alles vanzelf aan hem worden geopenbaard en zal hij werkelijk inzicht krijgen in Krishna bewustzijn. Narad was eigenlijk maar de zoon van een werkster. Hij was niet in de gelegenheid om naar school te gaan. Hij hielp eenvoudigweg zijn moeder en gelukkig diende zijn moeder de toegewijde. Het kind Narad kreeg deze gelegenheid ook en bereikte eenvoudig door hun te dienen het hoogste doel van de religie, Krishna Prem. Dus men kan toegewijde dienst zelf in de meest armzalige toestand verrichten. Krishna zegt het ook in Bhagavad Gita 9.26, zegt hij, Patram puspam phalam toyam yomai bhaktya prachati tataham bhakti upartham asnami prayaktat manaha. Wanneer iemand mij met liefde en devotie een blad, een bloem, een vrucht of wat water offert, zal ik het aanvaarden. En het is heel belangrijk dat Bhagavan iets aanvaardt. Dan wordt het prasad. Dat is zondeloos om dat te proeven. Krishna is bereid om alles te aanvaarden wat de toegewijde hem aanbiedt. Zelfs een blad, een bloem, een stukje fruit of een beetje water. Allemaal verkrijgbaar in elk deel van de wereld. Dit kan dan door iedereen geofferd worden, ongeacht iemands sociale positie. En de Heer zal het aanvaarden, dat zegt hij hier. De voorwaarde is alleen dat het met liefde en toewijding wordt geofferd. Hiervan bestaan tal van historische voorbeelden van grote wijzen, zoals Sanat Kumar, wordt grote toegewijden
door eenvoudig de tulsiblaadjes te proeven die aan de lotusvoeten van de Heer waren geofferd. God aanvaardt alleen de liefde waarmee dingen aan hem worden geofferd. Toegewijde dienst blijft na bevrijding juist doorgaan. Zoals bij Narad-Muni. Wanneer de toegewijde de spirituele planeet in het koninkrijk van Sri Krishna heeft bereikt, zal hij daar ook de Allerhoogste Heer dienen. Hij heeft veel plezier met het dienen. Niemand kan de Allerhoogste Persoonlijkheid God begrijpen door afzonderlijke karma-yoga, Gyan-yoga, Ashtanga-yoga of welke yoga dan ook te beoefenen. Door deze yoga-methoden kan iemand een beetje vooruitgang natuurlijk maken in de richting van bhakti, yoga, maar zonder tot het niveau van toegewijde dienst te komen, kan niemand de Allerhoogste Persoon God benaderen. In de Srimad Bhagavatam wordt ook bevestigd dat men de wetenschap van Krishna bewustzijn niet kan begrijpen zonder gezuiverd te zijn door toegewijde dienst. In de Bhagavatam 1.2.20 staat: Evam Parsana Manoso Bhagavat Bhakti Yogata Bhagavat Tattva Jnanam Mukta Sangashyayata. Wanneer het hart gezuiverd is van alle onnodige bezigheden, kan men begrijpen wie God is, wie Krishna is. En wat wordt hier bedoeld met de onnodige bezigheden? De onnodige bezigheden zijn de drie geaardheden. Geaardheid goedheid, geaardheid hartstocht en geaardheid onwetendheid. Dat zijn omgaan met lust, woede, verlangen en onwetendheid. Maar hoe kan je dit alles overwinnen? Dit kan je alleen door bhakti, door toegewijde dienst aan Krishna overwinnen. Door op de Mahamantra te mediteren. Voor Krishna te werken. Het is de zuiverste vorm van religie. Het kan met plezier en zonder moeite worden verricht. Bhakti kan je redden uit de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Het zijn dan de grootste problemen in ons leven. Niemand wil doodgaan, niemand wil ziek worden, niemand wil oud worden. Maar dat krijgen we allemaal bij. En hieruit, uit deze cyclus, kan je uitstappen. En toch zijn er velen die er niets aan doen. En dat is onwetendheid. Bhakti kan je de weg der eeuwig leven wijzen en naartoe brengen. En dit heeft onze Jagadguru A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, founder Acharya van ISKCON, ons duidelijk uitgelegd. Je kan daar komen waar je eeuwig jong en energiek kan blijven. Daar waar de wensbomen zijn. Daar waar je alles kan krijgen naar je wens. Daar waar je in de rij staat om Krishna te dienen. Daar waar je rechtstreeks contact met Krishna hebt. En dat is het doel van dit leven ook. Prasar Muni zei, Prasar Muni is de vader van Vedvyasji. En de spreker van Vedas, Bhagavatam en de Puranas. Hij zei, hoe meer iemand over de Allerhoogste Heer, Krishna hoort, des te standvastiger hij wordt in toegewijde dienst. Men moet altijd horen over de Heer in de gezelschap van toegewijden. Hierdoor zal men sterker worden in toegewijde dienst. Gesprekken in het gezelschap van toegewijden kunnen alleen plaatsvinden tussen degenen die er zeer sterk naar verlangen om Krishna bewust te worden. Daarom moet men zich met bhakti bezighouden en vaker naar de tempel gaan om Harikatha te luisteren en kirtans samen te zingen, om op Harinaam te gaan, helpen in de tempel. Er is altijd iets te verzinnen in de tempel voor Krishna. In elk geval bezig zijn in dienst van Krishna, ook in gedachten. Want als je hiermee bezig houdt, kom je in nood. Kom je in problemen, dan zal Krishna je zeker helpen. Als je met Krishna bezig houdt. Daar is er geen twijfel aan. Een voorbeeld van Ajamil bijvoorbeeld. Ajamil was een geleerde Brahman jongen. Hield zich bezig met bhakti. Hij was getrouwd en woonde samen met zijn vrouw. Hadden nog geen kinderen. Was ongeveer 29 jaar oud. En dit is een verhaal van Kaljug, van deze tijdperk.
Dagelijks ging hij 's morgens naar het bos om bloemen en water te halen voor zijn ochtendceremonie, ochtendpuja, dat deed hij dagelijks. Een keer onderweg naar het bos zag hij een dronken prostituee, een Sudrani, met een soedra onder een boom vrijen. Hij kon zijn ogen niet van afhouden. Hij bleef maar kijken. En vanaf die dag kon hij zijn gedachten niet meer onder controle krijgen. Zijn gedachten dwaalden telkens naar het vrijen van de twee sutras. Hij kon niet meer concentreren op zijn meditatie. Zijn gedachten ging telkens naar de Sudrani. Daarom moet men oppassen waarnaar men kijkt. Bijvoorbeeld welke programma op de tv. Ik neem iedereen heeft een tv, iedereen kijkt naar televisie, tegenwoordig voetbal, EK. Maar je moet goed opletten waar je aandacht veel naartoe gaat. Er zijn ook bhakti-films op de tv, op YouTube, etc. Men moet goed opletten welke film en ook wat voor soort vrienden men omgaat. Ajamil verzon een list tegen zijn vrouw en nam de Sudrani in huis als werkster. Op momenten dat zijn vrouw niet thuis was, begon hij haar proberen te versieren. Het was niet moeilijk voor hem, want deze vrouw was toch een zedenvrouw. Op een gegeven moment biechtte hij dit aan zijn vrouw, dat hij zijn verdere leven met de werkster wilde delen. Zijn vrouw verliet met veel pijn, moeite en huilend het huis en ging naar haar ouders. Dit was Ajamil zijn eerste grote zonde in zijn leven. Dat zijn vrouw het huis verliet door Ajamil zijn besluit. Als het door jouw handeling een vrouw tranen laat, krijg je een slechte karma. Krijg je een zeer slechte karma. Een vrouw is niet gewoon een gewone wezen. Ze is een bijzondere wezen, een voorbeeld. Een jonge echtpaar kreeg vaker ruzie. De jonge man was een keer zo kwaad, hij ging naar zijn vader voor advies. Op een gegeven moment zei hij, pa, God heeft toch alles gemaakt? De vader zei, ja zeker, dat is zo, dat heb ik je ook geleerd. Nu zegt de zoon, God heeft zoveel soorten wezens gemaakt. We zouden toch niets missen als hij nu geen vrouwen had gemaakt. Ik haat mijn vrouw, zei hij. Waarom heeft God vrouwen gemaakt? Vroeg hij aan zijn vader. De vader glimlachte en zei, om jou op aarde te zetten. Als er geen vrouwen waren, zou jij ook niet bestaan. En ik ook niet. Nou, dat was een voorbeeld, hoe belangrijk het is. Dus Ajamil's vrouw verliet het huis en ging naar haar ouders. Ajamil woonde nu samen met de Sudrani in het huis. Maar deze zedendame eiste meer luxe en Ajamil was maar een arme Brahman. Hij kon het niet opbrengen, maar hij hield zoveel van haar dat hij ging op de dievenpad. Hij ging stelen, mensen oplichten, mensen beroven om aan geld te komen. En men zegt liefde is blind. Door verliefdheid deed Ajamil dit alles zonder verder na te denken. Wat hij allemaal wel wist. Maar ja, dat liet hij achter in zijn achterhoofd. Hij deed dit allemaal. Deze dame leerde Ajamil ook te roken en alcohol te nuttigen. Dus nog erger. Ajamil deed alles wat zij van hem verlangde. Zo leefde Ajamil met dit vrouw en kreeg 10 kinderen. Op zijn 80ste jaar werd Ajamil nog vader van een zoon, die hij de naam gaf Narayan. Ajamil was zo begaan met deze jongste kind, dat hij geen seconde hem kon missen. Als het kind even uit het oog was, begon Ajamil zorgen te maken van waar is mijn lieve zoon Narayan. Toen Ajamil 83 jaar was, werd hij ziek en lag op sterfbed. Maar zijn aandacht was geconcentreerd op zijn zoon Narayan. Hij lag op zijn bed zorgen te maken over Narayan. Hij dacht, wat zal met Narayan gebeuren als ik er niet meer zal zijn? Op een gegeven moment zag hij 3 Yamdoots verschijnen. Deze mannen zagen schrikbarend uit. Ajamil werd bang en schreeuwde met alle kracht naar de naam van zijn zoon Narayan, om hem te waarschuwen dat hij niet moet komen, omdat er gevaarlijke mensen bij hem waren. Dus hij was heel erg ziek
En de laatste moment van zijn leven bleef hij naar zijn zoon Narain roepen. De Jamdoets begon al de ziel uit het lichaam van Ajamil weg te rukken. Ajamil was bijna dood. En toen gebeurde er een wonder. Er verscheen 4 Vishnu-doods bij Ajamil. De eerste was Jamdoet van Jamraj en nu komt Vishnu-dood. 4 stuks bij Ajamil. De Vishnu-doods gaf aan de 3 Jamdoods de opdracht om Ajamil los te laten. Maar de Jamdoods zei nee, hij is een zondaar en wij moeten hem nu meenemen naar onze Heer, naar Jamraj, om hem te straffen voor zijn zonden. Vishnu-dood zei, nee, je moet hem nu loslaten. En de Vishnu-doods leken op Vishnu, dus waren heel aantrekkelijk, sterk en hadden hun knots bij zich, als Vishnu. Zij zeiden, en nu los of ik zal mijn knots gebruiken. Dit hadden de Jamdoods nog nooit meegemaakt. Zij begonnen te twijfelen van wat ze moeten doen, maar zeiden dat dit hun werk was en dat ze dit moeten doen in opdracht van Jamraj. Vishnu-dood zei van, heeft Jamraj jullie dat nooit verteld of geleerd dat jullie niet aan zielen mogen komen als iemand op Narain mediteert? Toen begon de Jamdoods te lachen van haha en zei, Ajamil is een grote zondaar. En met Narain bedoelde hij geen God Narain, maar zijn zoon Narain. Dus daarom zijn wij verschenen om hem mee te nemen naar onze Heer, naar Jamraj. Hij heeft bijna zijn hele leven gezondigd. Hij heeft vooral de laatste tijd alleen maar gezondigd. Hij was Vishnu al vergeten. De Vishnu-dood zei, maar de regel is dat degene die op het laatste moment van zijn leven Narain op zijn tong heeft, gaat naar Narain, naar Vishnu. Er staat ook in Bhagavad Gita, hoofdstuk 8, vers 6, daar staat, Bhavam pyayati antakala varam, jam jam vapi samaran, tam tam eva vati konteya, sadatat bhava bhavita. De zijntoestand die men zich bij het verlaten van het lichaam herinnert, zal men voorzeker weer bereiken. Dat zegt Bhagwan in Bhagavad Gita. En dat was nu ook zo bij Ajamil. Hij riep op het laatste moment van zijn leven Narain, Narain. En tussen Krishna en zijn naam is er geen verschil. Dus Narain en Krishna is hetzelfde en de naam en de persoon zelf is er geen verschil hier. Bij ons is er wel een verschil. Dus de Vishnu-doods hadden gelijk. Maar wat hier wel heeft plaatsgevonden, dat Ajamil niet meer naar zijn zoon dacht, maar hij dacht echt aan Narain. Maar zoals reeds eerder verteld, was hij een goede Brahman. En hij diende serieus aan Narain. Hij deed dagelijks puja. Dus op het laatste moment dacht hij niet meer aan zijn zoon, maar aan Narain, aan Bhagwan zelf. Hij dacht aan de ochtendceremonies, tot ongeveer 30 jaar wat hij gedaan had. Dus op het laatste moment riep hij God Narain. En toen stuurde Narain zijn doods om Ajamil te redden. De Jamdoods keerden dus terug naar Jamraj met ongedane zaken. Bij het aankomst bij Jamraj vertelden ze precies wat er was gebeurd. Ze zeiden dat wij dachten dat u de hoogste was, maar er schijnt een zekere Vishnu te zijn, die nog hoger is dan u. Want hun doods zijn ook heel sterk en met knots en zo lopen ze. En de Vishnu-doods heeft ons verhinderd dus bij ons werk. Ze waren heel knap en vele malen sterker dan wij. Ze hadden hun knots bij zich. Toen Jamraj hoorde dat het Vishnu-dood was gekomen, wist hij dat dit te maken had met Narain. Jamraj zei tegen zijn doods dat Vishnu hoger is dan hij en dat jullie nooit bij zielen mogen komen wie Narain of Vishnu of Krishna aan het mediteren zijn. Dat wij alleen onder Narain, onder Krishna werken. Alle devis en de devatas, alles wat je kan zien en wat je niet kan zien, staat onder leiding van Krishna, van Vishnu. Dus het was een fout van onze kant. Ik zal mijn excuses aanbieden aan Heer Vishnu. Ajamil had dit gesprek tussen Vishnu-dood en Jamdood gehoord.
en kreeg zijn verstand terug. Hij werd gauw beter en verliet het huis. Hij ging naar Haridwar, een heilige plaats in het noorden van India, en mediteerde daar op Krishna ongeveer 13 jaar lang. Daarna kwam Vishnu dood en nam Ajamil mee naar Vaikuntha, naar Vishnu. Dus uiteindelijk kwam het toch goed met Ajamil. Dit heeft waarschijnlijk in Kali plaatsgevonden, gezien de leeftijd van Ajamil. In andere yugs leefden de mensen nog langer. Dit is ook een bewijs hoe krachtig de naam Krishna of Narayan kan zijn. Wij zijn natuurlijk minder zondaar dan Ajamil. Dus wij maken ook kans om bij Krishna te komen. Als we minder zondaar zijn dan Ajamil, denk ik. Maar wij moeten doorgaan met onze toegewijde dienst. Zoals het mediteren op de Mahamantra van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Het is warm nog een keer. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Als wij ons volledig overgeven aan Krishna Bhagavan, zal Krishna ons zeker bijstaan. Dat zegt hij keer op keer in Bhagavad Gita, in Bhagavad Puran. Overal zegt hij dat. We moeten geen twijfel hebben op Krishna. Zoals hij ook bij Draupadi heeft gedaan, bij totale overgave. Een voorbeeld hierover. Toen Dusasan, de broer van Duryodhan, in de grote zaal van het koningshuis Draupadi Sari begon weg te trekken, dacht Draupadi dat zij 5 sterke mannen heeft en die zal haar wel helpen. Maar toen er geen hulp kwam en de Sari was bijna al weggetrokken, dacht zij dat misschien de ouderen, Bhisma Pitama, Dronacharya, Kirpacharya, zou dit onrecht stoppen. Maar toen niemand een kick gaf, stak ze haar beide handen omhoog en gaf zich over aan Krishna. En binnen enkele seconden was Krishna al daar voor hulp en begon vele lengte saris te geven, totdat Dusasan moe werd en bij neerviel. Dus je moet je met hart en ziel overgeven aan Krishna en dan ben je een Vaishnava. Krishna zal je dan altijd bijstaan. En hoe geef je je over aan Krishna? Door je handen omhoog te steken en op Krishna naam te mediteren, zoals Draupadi het deed. Daarom is het ook, als wij de Mahamantra tussen een lezing zeggen, ook ons handen omhoog steken. Dit betekent overgave aan Krishna. Heer Krishna, van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, met handen omhoog. Dit overgave is heel belangrijk, want dan krijg je hulp van Krishna. Maar dan moet je wel een Vaishnava zijn, een bhakt zijn. Mensen suggereren soms dat er vele mogelijkheden zijn en er zijn vele goden. Dus je mag kiezen wie je gaat dienen. Want de spreekwoord zegt ook dat er vele wegen zijn die naar Rome leiden. Deze spreekwoord is letterlijk waar. Ik ben naar Italië geweest en er zijn vele wegen die naar Rome leiden, letterlijk. Maar deze spreekwoord geldt niet voor de dharma, voor het geloof. Het geldt niet voor de toegewijde dienst. In toegewijde dienst is er de enige weg. En dat is bhakti, die je naar Rome of naar Bhagavan leidt. En er is maar één God, en dat is Sri Krishna Bhagavan, die jou eeuwige leven geeft. En er is één weg die dus naartoe leidt, en dat is Krishna Seva, Krishna Bhakti. Dat leidt jou daar naartoe, naar Bhagavan. Chaitanya Mahaprabhu zei, Harer Nama, Kevalam, Kalo Nasti, Eva Gatir, Anyatha. In Kaljug, in deze tijdperk, in het huidige tijdperk waar we nu leven, kan je alleen door Harinam te mediteren het hoogste doel bereiken. En wat is het hoogste doel? Krishna Bhagavan. Het eeuwige leven, dat is het hoogste doel. En dat kan je bereiken alleen door Harinam. Dat zegt Chaitanya Mahaprabhu.
En in Srimad Bhagavatam, ja, Krishna Bhagavan vertelt het ook telkens, in Srimad Bhagavatam, aan kanto 4, hoofdstuk 31, vers 14, daar staat, Yatha taror mulya nishtenena, tripatyami takshantha bhuya prakshakta, prano paryakya yetam driyanam, tatva sarvahanam achyate. Door water te geven aan het wortel van een boom, stelt men de takken, de bloemen en de bladeren tevreden. En door de maag van voedsel te voorzien, stelt men alle zintuigen tevreden. Dit is zonder kant-en-klare waarheid. Als je water naar de wortel geeft, krijgt het hele boom dat water, aan de bladeren, alles was goed. Op dezezelfde manier kan iemand door toegewijde dienst aan Heer Krishna vanzelf alle halfgoden, alle devis en deotas en iedereen tevreden stellen. Deze devis en deotas en de pitras, deze allemaal, allen geven je zegen, omdat je zijn God Krishna tevreden stelt. Worden ze allemaal tevreden. En daarom dienen we Krishna. Dat is de wortel en dan wordt iedereen tevreden. Je zal nooit problemen mee krijgen. Dat een deota jou zal zeggen, nou, je moest mij geven. Nee. Het is een overtreding om Krishna, de allerhoogste persoon van God, als een halfgod of een deota of een gewone mens te beschouwen. Zij die dat wel doen, zijn zeker misleid, omdat ze de eeuwige gedaante van Krishna niet kunnen begrijpen. Mensen drijven de spot met Krishna, omdat ze afgunstig zijn op de allerhoogste persoonlijkheid God. Het is ongetwijfeld hun lot om leven na leven, geboorte na geboorte te worden in de demonische levenssoorten. En blijven in de cirkel van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. En weer geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Dat gebeurt met dieren, dat gebeurt met planten en dat gebeurt met ons, met mensen en allemaal. Wij zijn ook een soort dier, eigenlijk. Want wat de dieren doen, doen we ook. De dieren ademen, wij ademen. Dieren eten, drinken wij ook. Dieren slapen wij ook. Dieren paren wij ook. Alles wat het dier doet, doen wij ook. Dus weinig verschil. Alleen wij hebben de verstand om uit deze cyclus uit te komen en de dieren niet. Zij die de Vedas bestuderen en de Somras drinken, de nectar drinken, met het verlangen de hemelse planeten te bereiken, vereren Krishna indirect. Dus niet direct. Eenmaal gezuiverd te zijn van de karmische reacties op hun zonden, worden ze op de vrome hemelse planeten geboren. Bijvoorbeeld bij Indradeel, waar ze de goddelijke nectar proeven en zullen genieten, omdat ze dat hier verdiend hebben. Maar als een goede karma hun krediet op is, dalen ze weer naar beneden, naar de aardse planeten. Dit is het lot van de dienaars van de halfgoden, van de deotas. Met andere woorden, daar is geen eeuwige leven. Brahma zei het zelf ook. Zijn planeet is niet eeuwig. De tijd is gemeten van hem ook. Voor iedereen, voor alles. De toegewijde dienst is niet alleen makkelijk, maar ook dat ze met plezier kan worden verricht. Het is niet nodig om strenge boete te gaan doen. Onder leiding van spirituele leraar kan iemand in elke positie een leven van toegewijde dienst leiden. Het zij als een getrouwd persoon, als een sannyasi, als een brahmachari, als een vrouw, als een sudra. Wie dan ook, in elke positie en overal ter wereld kan men deze toegewijde dienst aan de allerhoogste persoonlijkheid God verrichten. En op deze manier werkelijk een Mahamantra een grote ziel te worden, door het Mahamantra te chanten. Het is ieders plicht om zijn leven zo in te richten dat hij of zij zijn guru, zijn Mahamantra en Krishna in geen enkele omstandigheid vergeet. Wat zegt Krishna hierover? Krishna zegt in Bhagavad Gita, Mamhi partha vyapasritya yepisya papyuna yaha striyo vaishnava tatha sudra tepi yanti param gatim. O zoon van paard, o Arjun, zij die hun toevlucht bij mij zoeken, kunnen de allerhoogste bestemming bereiken, ook al zijn ze van lagere afkomst, zoals Wijs, Sudra of wie dan ook. Hier zegt de Allerhoogste Heer duidelijk dat er in toegewijde dienst geen onderscheid bestaat tussen de hogere en de lagere kasten van mensen. Deze onderscheiding bestaat wel in de materialistische levensopvatting, maar voor een persoon
die bezig is met toegewijde dienst aan de Heer, bestaan ze niet. Iedereen komt in aanmerking om de allerhoogste doel te bereiken. In Srimad Bhagavatam staat, dus wordt gezegd dat zelfs de laagsten, zij die chandaals, hondenvleeseters worden genoemd, gezuiverd kunnen worden door omgaan met een zuivere toegewijde. Toegewijde dienst en de begeleiding van een zuivere toegewijde zijn zo krachtig dat er geen onderscheid bestaat tussen hogere en lagere klassen van mensen. Iedereen kan zich erop toeleggen. Als iemand die zijn toevlucht bij een zuivere toegewijde zoekt, zoals de Prabhupada, A.C. Bhaktivinoda Swami Prabhupada, door zijn toevlucht zoekt bij Prabhupada, door zijn boeken te bestuderen en door de juiste begeleiding kan hij worden gezuiverd. Swami Prabhupada heeft ons makkelijk gemaakt van hoe we de hoogste doel kunnen bereiken. Hoe we Krishna kunnen bereiken. Door prasadam te eten. En werken voor Krishna. Zijn boeken lezen. Zijn boeken verspreiden. En op de Mahamantra te mediteren. Kan met Krishna bereiken. Krishna is niet goedkoop. Anders. Radheshyam Sundar ki jai. Jagannath Baldev Subhadra Mata ki jai. Panchatattva ki jai. Guru Parampara ki jai. Narsingh Dev ki jai. Prabhupada ki jai. Gau Premanande. Krishna is niet goedkoop, anders zou er niet zoveel boeken, sastras over hem zijn geschreven. Er zijn 4 Vedas, 18 Puranas, 108 Upanishads. Totaal zei ik net 1,5 miljoen slokas. Maar alleen al met de Bhagavad Gita, met 30 sleutelslokas, kan men Krishna bereiken. Dus maak er gebruik van. Het is heel belangrijk in dit leven om minimaal 1 Bhagavad Gita in huis te hebben. En te hebben gelezen natuurlijk. Niet alleen dat het ergens op een bankje ligt, maar dat je hebt gelezen. En vooral onder begeleiding van een guru, van een spiritueel leraar, van een Vaishnava. Men moet wel op tijd beginnen met devotioneel dienst en niet wachten naar oudere leeftijd. Want het leven heeft geen garantie. Je weet nooit wanneer het leven zal eindigen. Dus we moeten ons best doen om in dit leven Bhagwan te bereiken. Dat is het doel van het leven. Dan heb je iets voor het leven, voor het atma gedaan. En niet altijd bezig met materiële dingen, met je auto, met gezin, met familie, met je lichaam, etc. etc. Men heeft geen tijd, omdat men altijd bezig is met andere dingen. Auto, familie, vrouw, kinderen, etc. Dus moeten we tijd maken, meer tijd maken voor onze ziel. Bhagwan zegt het, dat is mijn laatste slok, daar ga ik beëindigen. Want ik zie dat het al klaar is, bij de 5 uur al. Bhagwan zegt in Srimad Bhagavat, hoofdstuk 9, vers 34. Madmana bhav madbhakto madhyaji mam namaskuri mam eva sasi yuktvayam atma namat prayana. Denk onafgebroken aan mij, wijs mij in eer en aanbid mij. Als je volkomen, zo kom je volkomen tot mij. Dus, als je volkomen in Krishna opgaat, zal je zeker tot Krishna komen. Dit belooft Bhagwan. En als Krishna iets belooft, trekt hij zich niet meer terug. Er komt geen, zoals bij ons een afspraak afzeggen, bijstellen, herstellen. Nee, dat doet Bhagwan niet. Dat soort zaken doet Bhagwan niet. Dit hoort niet bij Krishna. Bij hem staat, beloofd is beloofd, vast is vast. Wat hij zegt, zo doet hij. Nou, dit was dan de lezing over de koning der kennis, hoe je Bhagwan Krishna kan realiseren. Jullie allen nog bedankt dat jullie zo aandachtig in dit hete tropische weer hebben geluisterd. Mijn gemeente excuses aan jullie en dat jullie, als het door mij mijn woordkeuze iemand heeft gekwetst of er door mijn onduidelijkheden zijn geweest. Bedankt. Zijn er vragen? Nee, hè? Oké, dan ga ik beëindigen. Bedankt, want je kan wat terus bij je passie doen. Je kan niet naar boven gaan. Hare Krishna. Samral Prabhu ki jai.